Gedachten gaan vooruit, mijn voeten blijven staan, vastgenageld aan de grond. Hoe doe ik dit in vredesnaam? Ik dacht altijd, later weet ik precies hoe alles gaat. Maar waar is dan mijn later? Fuck, is mijn later nu te laat? Omdat ik stilsta, terwijl de wereld sneller draait. Alles gaat maar door en door en door. Waar doe ik het voor? Omdat ik stilsta, in plaats van voor of achteruit, dwaal ik af in cirkels. Hoe kom ik hier uit? Ben ik de moeite waard? Of word ik wel gehoord? Is mijn stem wel de mijne? God, ik lijk compleet gestoord. Ik dacht altijd later, dan heb ik alles op een rij. Zijn we zorgeloos volwassen? Fuck! Is mijn later nu voorbij? Omdat ik stil